Goedenavond. Veel vragen zijn nog altijd onbeantwoord. Een dag nadat de bom barstte bij de PVV. 7 Kamerleden, onder wie de Limburgse prominent René Claessen, stapten uit de PVV-fractie. Uit onvrede over de koers onder Wilders. Gaan er nog meer Kamerleden volgen? Hoe is het met de steun hier in de provincie? En wat betekent dit voor de komende gemeenteraadsverkiezingen? Over iets minder dan 2 maanden. Maar laten we beginnen met de vraag: wat vindt Limburg hier eigenlijk van? Oei, oei. Wat adviseer ik? Oei, jee. Diep door het stof te kruipen, denk ik. Dat denk ik wel. Ja, heeft aan zichzelf te wijten. Doorgaan. Doorgaan. En hoe moet dat nu verder met de partij, denkt u? Ja, proberen we op te bouwen. Niet direct bij allebei neerleggen, gewoon opbouwen weer. Vind ik tenminste. Dus. Stoppen. Meteen. Ja, ik denk dat de partij een flinke terugslag krijgt daardoor. Is dit het begin van het einde van de partij, denk je? Ik hoop het. Vorig jaar is hij uitgestapt uit het kabinet. Ik vind hij een zwaktebod. Hij had de kans en dan is hij er niet. Het is wel begrijpelijk dat die andere mensen eruit gegaan zijn, ja. Ja, de muizen en de ratten zijn van het schip af. Dus nu kan die verder. En ik ga verder praten met verslaggever Jos van den Broek. Ja, Jos, dadelijk meer over Limburg, maar eerst maar eens in Den Haag beginnen. Denk jij dat er nog meer Kamerleden uit die fractie gaan opstappen? Ja, ik heb vandaag met veel mensen gesproken van de PVV intern. En die zeggen eigenlijk 2 dingen. Van Wilders zal niet veranderen. Hij blijft solistisch, hij blijft een soort sectarische leider. En aan de andere kant, ja, die partij moet veranderen, moet democratisch worden. Het zijn de 2 geluiden die je hoort. Ja, het is een beetje onduidelijk of hij bereid is om concessies te doen om die partij democratischer te maken. Ja, dat zal blijken de komende maanden, want anders dan zeggen sommigen wel, dit is misschien wel het begin van het einde. Ja, 2 Limburgse prominenten in die PVV-fractie. Dion Graus en René Claessen. En opvallend, tenminste dat viel mij op gisteren, René Claessen stapt eruit en Dion Graus blijft toch een van zijn trouwste fans, hè? Ja, eentje steunde hem door dik en dun, de ander laat hem vallen. René Claessen laat hem eigenlijk vallen, dat doet hem ook wel zichtbaar pijn. En Graus, ja, die neemt het voor hem op, die neemt het al 25 jaar voor hem op. En die gebruikt daarbij ook heel harde woorden. Pure muiterij en coup plegen. En ze hebben, bij ons in de fractie kun je altijd alles zeggen wat je wil, ook ik. En op het moment dat er van alles besproken wordt en ze zitten allemaal te kijken als botsautootjes. En nu opeens dan komen met 4 punten, terwijl dat al lang bij de pers lag voordat ze erover begonnen. Het is geen coup, maar nogmaals, ik begrijp dat mijn collega's van de PVV-fractie dat wel zo ervaren. Want een beetje diep van binnen voel ik natuurlijk die pijn ook. Op ieder mooi schip zitten ook muiters en ratten, dat zei ik. Bedankt, hè. Ik moet helaas gaan. Ja, dat was Den Haag gisteren. Laten we eens in Limburg gaan kijken. De PVV is hier de grootste oppositiepartij in het Limburgs parlement. Hoe is er hier gereageerd door de politiek? Ja, die waren eerst moeilijk bereikbaar. Uiteindelijk hebben ze toch te pakken gekregen, de fractievoorzitter. Die zei, ja, we laten de Haagse problemen vooral in Den Haag. We varen hier onze eigen koers. Maar eigenlijk steunen ze nog steeds Wilders door dik en dun. Nou, dan moet je even terug verder gaan in de geschiedenis. Hadden we hier een gedeputeerde, Theo Krebber. Die is hier een paar jaar gedeputeerde geweest. En die durft toch wel een kritisch geluid te laten horen. Een echte verrassing is het niet. We hebben het natuurlijk toch al langer zien aankomen. Dat het juist op dit moment is, ja, dat is natuurlijk wel de verrassing. Maar dat het is gebeurd, is geen verrassing. Hoe verklaart u het? Ik denk toch aan de partijorganisatie. Een echte politieke partij heeft leden, zodat je niet alleen top-down, dus als een soort alleenheerser, mag doen wat je wil, maar dat er ook leden zijn die kritiek hebben, die dingen kunnen aanbrengen. En dat je ook een betere vijver hebt om mensen aan te werven met capaciteiten om je partij waar te maken in de politieke arena. Ja, dan doen we nog een treedje omlaag naar de gemeentepolitiek. PVV is in een aantal gemeentes in Limburg vertegenwoordigd. Hoe is daar gereageerd? Ja, dat is natuurlijk heel vreemd. Als je kijkt naar de laatste verkiezingen in oktober, was de PVV overal het grootste. In iedere gemeente, behalve in Mook en Middelaar. 30 van de 31 gemeentes. In Limburg doen ze maar eigenlijk maar bij een paar gemeentes zitten ze in de gemeenteraad. Om te bekijken, ja, naar Landgraaf, Heerlen, Sittard, Geleen en Venlo. Dat zijn er alles bij elkaar maar 5. Op een paar plekken zijn ze uit de raad gestapt, zijn ze overgestapt naar een lokale partij. En dat geldt ook voor een PVV'er in Maastricht die jarenlang eigenlijk heeft gediend voor Wilders.
En 2 jaar geleden eruit is gestapt. Ja, in totaal zijn het 6 gemeenteraadsleden, Jos. Klopt, ja. In de Limburgse gemeenteraden. Hoe zit dat eigenlijk met de gemeenteraadsverkiezingen 19 maart, iets minder dan 2 maanden? Waar doet de PVV dan mee? Ja, dan zien we eigenlijk niet veel verandering op dit lijstje. Dan zien we eigenlijk alleen ditzelfde lijstje met Maastricht daarbij. En ja, wat natuurlijk toch best pijnlijk is dat zo'n grote partij zo weinig meedoet in die gemeenteraden. En als je dan naar de lijst kijkt in Maastricht, de grootste stad van Limburg, dan staan er wel geteld 3 namen op. Dus uit alles blijkt, de PVV ja, die richt zich vooral op moslims en op migranten. Ja, en in de gemeenteraad kun je daar weinig mee. Het interesseert ze eigenlijk niks. Ja. Nou was er ook nog iemand die zat bij de PVV in de gemeenteraad in Maastricht, maar die zit daar niet meer in, hè? Dat is René Betsch. Die heeft 6 jaar gediend voor de PVV. Toen is hij overgestapt, want hij kon het allemaal niet meer aan. Hij stond er helemaal alleen voor. En dit is wat hij daarover zegt. In die 6 jaar heb ik niet veel contact met Wilders of met de fractie vanuit Den Haag contact gehad. U zocht steun, u zocht ondersteuning en kreeg die niet? We zochten steun, want we waren toen met 2 in de eerste 4 jaar. En die kregen we vanuit de provincie toen nog mondjesmaat, maar vanuit Den Haag helemaal niet. Toch heeft u nog 6 jaar volgehouden? Ja, want ik had zoiets van ik vertegenwoordig de PVV en ik vertegenwoordig de PVV in Maastricht als Maastrichtenaar. En dat was mijn taak. Ja, Jos, hoe dan ook worden het nog spannende politieke tijden. Half maart zullen we het weten, dan zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Dankjewel, Jos. Jos van den Broek voor dit moment.